Openingsfase van de wedstrijd Roel van der Meulen, maar de paas op Oebele Skokker. De man met de ideeën bij Harkemasse Boys. Skokker prachtig voorbij Mustafa Celen. Het schot misleert het dan, maar het is een karakteristieke actie van Skokker. De eerste goede kans is voor Harkemasse Boys. Koelman. Op Jos van Beuningen, de rechtsback die het graag mooi opkomt. Is René van der Wijk kwijt en dan de vastzet op Martijn Gootjes. Nou, kopt hem er maar in. Nee! En ek in tweede instantie krijgt Danny van der Vijver hem er net in. Hoe is het mogelijk? Maar Rijnsburgse Boys wordt gevaarlijker. En het is heel tijd hoe de rechterkant. Joost Koelman laat hem weer om op Damiano Schet. En via Jacob de Vries giet de bal oer. Maar de corner bloedsteen. Die komt scherp voor de goal en hij gaat erin. Het is Jos van Beuningen die het Rijnsburgse Boys op 1-0 kopt. En hij de bleed mooi zat te zien. Rob van Bunderen liet hem de cheese van de bal eten en Van Beuningen kopt raak. Harkemasse Boys maakt in de achtervolging. Vanzelfs mooi Oebele Skokker. Skokker nog altijd. Koos Werkman. Waarom op Oebele Skokker? Die kan uithellen, maar het schot is net dreig genoeg. Keeper Richard van Nieuwkoop kan hem pakken. Bart Vreken en weer een onval oer jochs. Nou is het Resham Sardar. Die vindt Damiano Schet. De ronde van het strafschopgebied. Schet loopt naar binnen. Helpt uit en het is 2-0. Een hutschot van Damiano Schet. En hij liet Jacob de Vries kans lees. Arjen Bergsma zit er net kwart genoeg bovenop. En het is 2-0. Ingooi van Skokker op Jeni. Krijgt van het skoft. Knappe actie van de onvierder van Harkemasse Boys. Die vindt Van Bunderen en die prikt hem erin. Het is 2-1. De onstuitingstreffer krijgt van het skoft. Een echte spitse goal. Werkman maar de lange bal. Van Wijk laat hem clear voor Van Bunderen. Van Bunderen van zijn tweede. Maar nee, Van Nieuwkoop die pakt de bal. Mooie paas, maar de boetekant op invaller Jeffrey Winter. Mijn dochter vindt er een mooie speler. Nee, de bal gaat via Reinder Slager door de achterlijn en dat betekent een corner. En weer is het raak uit dit speelmoment. Joost Koelman met de traai in. En dit met de verdediging van Harkemasse Boys hem zelfs onrekken. En dan is de wedstrijd vol beslist. In de slotfase dan nog is dit geen goede spul. Het lijkt er wel op, maar het maakt er ook in. En dan is het makkelijk Schet op Winter. De Vries is uitspelen en Jeffrey Winter, hij bepaalt de eindstand op 4-1.